belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Op 25 juli van dit jaar heeft de kustwacht in het Caribisch gebied samen met de Amerikaanse marine een boot tot stilstand gebracht met erop een groep Venezolanen en 1600 kilo cocaïne. Eerder vond een achtervolging plaats en daarbij is er op de boot geschoten. Volgens advocaat Eldon Pepi Silveran is het fatale schot gelost door een Amerikaanse marinier, maar beschermt het Openbaar Ministerie deze persoon door geen informatie over hem te geven en niet open te zijn over deze zaak. Silveran wil meer openheid en ook precies weten wat er is gebeurd en hoe het schot is gelost. Dit weekend is een man voor een snack aan de Cabo Verdeweg aangetroffen. Hij was flink mishandeld en bloedde hevig. Hij had verwondingen aan zijn handen, voeten en benen en is naar het ziekenhuis gebracht. Op het moment dat de ambulance de man meenam waren er geen getuigen. De politie onderzoekt de zaak en bekijkt onder meer de camera's die in de buurt rondhangen om te achterhalen wie verantwoordelijk is voor de mishandeling. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente wordt klapa servibo na momento como ta kumini abo. De 3 Curaçaose mannen die bijna een jaar lang vastzaten in de gevangenis in Venezuela zijn dit weekend weer thuisgekomen. Ze werden ontvangen door familie en vrienden. Het gaat om Isidro da Costa Gomes, Sergei Paulus Royer en André Snijders. Ze zijn werkzaam voor het bedrijf Dik en Doof Contractors en waren naar Venezuela gegaan om mensen te zoeken voor een klus in Israël. Daarop werden ze aangehouden en vastgezet voor bijna 12 maanden. De Monumentenraad heeft onlangs een brief gestuurd aan minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning Charles Cooper. Volgens de Monumentenraad moet een bouwvergunning die onlangs voor werkzaamheden aan de Penstraat is afgegeven, weer worden ingetrokken. Bij die werkzaamheden zou Casti Pueblo aan de Penstraat ernstig beschadigd raken en dat moet worden voorkomen, aldus Michael Newton namens de Monumentenraad. Afgelopen weekend vonden er op Curaçao verschillende ongelukken plaats. Bij Krakeel raakten 5 mensen gewond bij een ongeluk waarbij 3 auto's betrokken waren. Alle auto's liepen flinke schade op en raakten totaal los. Bij de Caminda Hensri Meulens, bij de uitgang van het Ricardustehuis, is zaterdag een auto op een andere geknald omdat een van de wagens in de tegengestelde richting reed. Daarbij zijn 5 auto's beschadigd geraakt. Er lijkt echter niemand gewond te zijn geraakt. Van der Bouw heeft weer zijn eigen abattoir. Het abattoir bij Barber was de afgelopen 3 jaar dicht, maar voldoet nu weer aan alle moderne eisen. Dat zegt Arnold Dwarka Singh, hoofd van de veterinaire dienst. Het is belangrijk dat Van der Bouw een eigen abattoir heeft. Er zijn nu plannen om rond het abattoir verschillende verkooppunten te starten, waarbij mensen ook groente, fruit en andere lokale producten kunnen verkopen. Afgelopen zaterdag was het internationale dag voor mensen met een beperking. Dat werd ook op Curaçao groot gevierd. Het Rode Kruis had een Parranda di Alegria georganiseerd. Mensen met een beperking konden worden rondgereden in een optocht met allemaal grote vrachtwagens en bussen die waren versierd met ballonnen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.